Goedemorgen, lief gezinnetje. Goedemorgen, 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 lief gezinnetje. Het wordt een mooie dag. De morgen stond het goud in de mond. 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 Het goud in de mond. Aan tafel, aan tafel. Klaar voor het ontbijt. Smakelijk eten, Mab. Ik heb voor biologie een werkstuk geschreven met als onderwerp de bromvlieg. Ik vertel daarin over het soort geluid dat hij maakt. Ik denk dat ik Saskia van de Wulpmaas ga kussen vandaag. Zo. Dan gaat pap van de ploeg maar weer eens aan het werk. Om voor het hele gezin de kost te verdienen. Jongens. Ik vrees dat het huwelijk van jullie ouders in een dipje zit. Maar nonkel, hoe lang is dit al gaande? Al een paar dagen. Het begon eigenlijk al op de dag dat ze elkaar leerden kennen. Eigenlijk nog iets daarvoor. Maar waarom hebben pap en Mab elkaar dan leren kennen? Pap zal toch niet voor het uiterlijk van Mab gevallen zijn? Had Mab vroeger een uiterlijk? Jongens, het leven van een volwassene is vaak moeilijk te begrijpen. Maar wat natuurlijk het ergste is... is dat ze kinderen hebben gekregen. Hebben papa en Mab kinderen gekregen? Ja, jullie. En daarom zitten ze voor altijd aan elkaar vast. Nonkel? Zijn wij nu kinderen met een problematische thuissituatie? Jongens, ik ga er niet omheen draaien. Jullie gaan een verschrikkelijke jeugd tegemoet. Wat doet dit rood-wit geblokte lint in mijn huis? Ah, kijk, dat is nou precies wat ik bedoel. Wat is nou precies wat jij bedoelt? Ja, hoezo is dit jouw huis? Dit is toch mijn huis? Of word ik nou gek? Ons. Ons huis, pap van de ploeg. Ons huis. Oh, aha, ja. Zo. Ja, en mag pap van de ploeg dan even weten wie hier de kost verdient? Ik praat niet meer met jou. Mooi zo, lekker rustig. Goed, dan ga ik eens even lekker in mijn stoel zitten om uit te rusten van een lange en vermoeiende werkdag. Met een krantje en mijn biertje pak ik zelf wel even uit de ijskast. Ah! Verboden toegang. Verboden toegang? Verboden toegang. Dat is jouw gedeelte van ons huis en dit hier is mijn gedeelte van ons huis. Zeg, Mab, wist jij dat de grootste... Oh, Mab, nonkel bladert in mijn weetjesboek. Mm-hmm. Zeg tegen nonkel dat hij ogenblikkelijk mijn boek terug heeft. Geef jij mij eerst maar eens mijn Govu borduurwerk. Eerst mijn boek. Eerst mijn borduurwerk. Goed. Hier, lelijke Govu.
Oh, kinderachtig zeg. Vraag jij eens Map hoe lang ze dit nog denkt vol te houden? Pap vraagt zich af hoe lang Map dit nog vol denkt te houden. Map, hoe lang gaat u dit nog volhouden? Totdat pap is een beetje respect toont voor alles wat ik doe in dit huis. Totdat pap respect toont. Totdat hij respect toont. Zeg maar tegen Map dat ze steeds meer op de moeder begint te lijken. Pap zegt dat Map steeds meer op oma begint te lijken. Oh, pap die zegt dat u steeds meer gaat lijken op een oude kameel met zo'n slechte adem dat als hij gaat dat het behang van de muur afvalt. Oh, is dat zo? Oh, is dat zo? Oh, is dat zo? Ja, dat is zo. Ja, dat is zo. Ja, dat is zo. Oh. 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 Pap, komt allemaal wel weer goed. Ja, jongen, ik moet even in de plas. Wat is dit zeg? Pap moet een plas. Dat had pap dan maar eerder moeten bedenken. Ja, dat had pap dan eerder moeten bedenken. Ja, dat had je wel eerder kunnen bedenken, pap. Nou, maar zo kan ik niet poepen, hè? Hij is bezet! Bezet? Dat betekent oorlog! Roer. Zie je iets bewegen? Nee, over en sluiten. Bunk. Ja? Hoe is het met de wacht? Ze hebben de wacht verdubbeld, pap. Wie hou je eigenlijk het meest? Barry. En daarna? Broer. Maar daarna hou je het meest van mij, hè, pap? Houden van, dat is een erg groot woord, Buk. Je vindt me toch wel aardig, pap? Buk, jongen, je bent gewoon mijn type niet. Maar sinds wanneer ben ik van je type niet? Sinds je geboorte. Ja, de eerste indruk is altijd ontzettend bepalend. Weet je, pap, volgens mij ben ik vroeger als baby in het ziekenhuis verwisseld. Ja, dat hebben we inderdaad een paar keer geprobeerd. Maar we kregen je steeds weer terug. Wat er ook gebeurt, pap. Ik sta achter je. Heel goed, jongen. Als je maar niet voor me gaat staan, want ik ga nu een plas. Huk! Ik ben er door. Wat? Pap! Je boek! Map, nee! Niet mijn boek! Niet doen! Map! Hou op, Map, dit gaat te ver! Niet doen! Blijf van mijn boek af! Map, niet doen! Hou op, pas op, ik vermoord je! Ik vermoord je! Pas op, niet doen! Je speelt met vuur! Map, pas op, hoor! Nee! Nee! Nee, pap, niet mijn Goofie! Nee, Goofie niet! Nee, Goofie niet! Hey, Boek! Pap, nee, niet knippen! Pap, niet knippen! Boek! Pap, die hebben weg, die schaar! Ik ga... Gaat u allen staan. Het hof komt binnen. Laat u allen zitten. Het hof is er. Hierbij open ik de zaak Van der Ploeg versus Van der Ploeg. Dat is nou eens gaan worden. Orde! Orde! Ja, vond ik gewoon leuk om te doen. Ik ben het, Buk. Ik geef hierbij het woord aan onze openbare aanklager, Nonkel. Dank u wel, edele achtbare. Leden van de jury, getuigen, verdachte pap... Beklaagde Map. Ik zal bewijzen dat hier in huis sprake is van een onhoudbare situatie die enkel en alleen kan leiden tot de scheiding van Pap en Map. Belachelijk. Orde. Anders laat ik de zaal ontruimen.
Belachelijk. Terwijl u meerdere malen heeft uitgesproken dat u Map wel kunt vermoorden. Dat heb ik nooit gezegd. Dat heeft u wel gezegd. Heb u nooit gezegd? Dat heeft u wel gezegd. Dat zeg ik helemaal niet. Dat heeft u wel gezegd. Dat heb ik nooit gezegd. Ik zeg dat soort dingen niet. Dat heeft u wel gezegd. Dat zeg ik niet. Nou, je kop, anders vermoord ik je. Aha. Dat heb ik helemaal niet gezegd. U kunt gaan zitten. Ik zeg dat soort dingen nooit. U heeft verklaard soms bang te zijn. Ja. Bang voor Map? Nee, natuurlijk niet. Bent u bang voor Pap? U bent bang voor Pap, ja of nee? Dit is knikken en dit is schudden. Wat jij doet is knudden. Bent u bang voor Pap? Ja. Doodsbang? Ja. Dank u wel, u kunt gaan zitten. Getuige Perry. Ja. Is het niet zo... Mag ik de vraag nog een keer horen? Edele achtbare, ik heb de vraag niet eens gesteld. Nou dan! Edele achtbare, u ziet het. Alles wijst erop dat hier sprake is van een ernstig ontwricht huwelijk. Zowel Map als het jongste broertje leven onder een voortdurende dreiging van moord en doodslag. De zaak is duidelijk. Ik eis een totale scheiding van tafel en bed en alle andere meubelstukken. Ik stel voor dat Pap per direct het huis verlaat en dat Map met onmiddellijke ingang aan mij wordt toegewezen. Belachelijk. Ik wil niet scheiden. Ja, maar kunt u dat bewijzen? Ja, zeker. En doe dat dan. Edelachtbare, Van der Ploeg scheidt nooit. Edelachtbare, ik ben 24 jaar, 8 maanden en 22 dagen getrouwd met Map, de lelijkste vrouw van de hele buurt. Pap. Ik heb haar 3 zonen geschonken die haar op handen dragen en mijn leven tot een hel maken. Als dat geen liefde is, edelachtbare, dan weet ik het niet meer. Edelachtbare, als ik van Map had willen scheiden, dan was ik nog nooit met haar getrouwd, of word ik nou gek? Edelachtbare, mag ik met zoveel woorden horen dat ook Map niet wil scheiden? Edelachtbare, als Pap van der Ploeg, die trouwens de lelijkste man van de provincie is, niet van mij wil scheiden, dan zal er toch iets moeten veranderen. Inderdaad. Jij, en niet zo'n beetje ook. Het Hof overlegt. Pap van der Ploeg. Het Hof veroordeelt u om te verklaren in het bijzijn van broer Buck en Barry en onkel, duidelijk hoorbaar en verstaanbaar aan Map van der Ploeg, dat u van haar houdt. Ah, nee, maar dit gaat te ver. Dit is een veel te zware straf. Map weet dat hij van haar houdt. Het Hof kan wachten, hoor. Edelachtbare. Map houdt van je. Wat? Ja, ik heb niet gehoord. Ik heb dit gezegd. Ja, wat te ger. Jongens, zo is dat genoeg geweest. Nee, pap, nee, kom nou, op. Dit was niks. Ik zei het toch? Zeg nou, kom op, pap. Ja, goed. Nee. Zet hem op, pap. Zeg het nou. Ik hou van je. De zitting is gesloten. Zo, kan ik dan eindelijk gaan plassen? Nee, want Map gaat eerst. Map zegt dat hij plassen moet. Maar Map van der Ploeg gaat eerst even plassen, Map. Sorry. Je hebt gelijk, pap. De morgen stond hij goud in de mond. De morgen stond hij goud in de mond. De morgen stond hij goud in de mond.